zwenen je de lippen, een bestaan van zwet en bloed. De wijven onbegaanbaar en de deugd zo zwart als rood. Ik kwam daar uit de wildernis, een zwalker zonder vorm. Kom er eens uit, zei ik jou die, een schoolplak van de storm. En als ik deze wijven ga, goeie. Nou, kom maar in. ik zal haar altijd helpen, die niet ben Ja, ik weer in de keuken voor het pleed. Hartstikke zin om bij te komen. Wat zij haar het warm, kom er eens uit, zei ik jou die, een schoolplak voor de storm. Geen goed dat wij nog sprutsen, ik joeg mij aan haar oor. Haar lippen in de omkritten, dat hielde nog geen stoer. Maar ik kwierig van zwalkje en oneen van het goed warm. Kom er eens uit, zei ik jou die, een schoolplak van de storm. Ik vies uit te likken, ik hier een in de bek. Ik voelde mij verliezer bij al mijn lek en brek. Nee, zitten als een hazen, een protter in een zwarm. Kom er eens uit, zei ik jou die, een schoolplak. Hij doet het. Ja, ik ben dus muzikant van beroep. Alleen volle optreden is er op het ogenblik net bij. Maar als optimist ga ik er maar vanuit dat dat wel weer het geval wezen zal in het aankomt. Ja, het laatste optreden wie meer dan een dikke Jerlien. Bij het nieuwe bandje, de Retro's, bij Bone Idol en mijn broer Sjerk, die speelt ook in de band. En ja, protte meisjes vervelen zich het Sint-Wurg. Dus ze vregen wel eens, als nou, wat doe je nou als net spelen kist? En dan zeg ik, dan doe ik al die 80% dingen die ik sowieso al naast de muziek doe. Dat is hier op die mijn protte bezig. Ik heb grote interesses. Verzwaar ik het hout van mijn eigen kachel. Bij hem die ik zelf planten ga. Dus ja, ik ben hier er bezig. Dus aan de ene kant is er voor mij wol en aan de andere kant net een hele protte verloren door de corona. Nou, we ben hier nou op mijn plaats in Gouw, vlakbij Snits. Maar ik ben opgegroeid rond mijn 15e taal op Hastkrechts aan plaats, maar dan in Oudtjerk. En daarna is mijn heid onderwijzer geworden in de Westereen. Let wel, met dubbel E, Sint-Wurg. En later ben ik deze kant uit Vreuzen, toen ik hier op Nieuwantje weer. Hoe wie jouw jeugd? Eigenlijk best wel mooi. Opgegroeid in de natuur, op een boerderij. We wennen op laatst wat 4 van de MAVO, 18 kilometer, maar daar krijg je maar een sterke skonk van het fietsen van. En ik vond het leven op het platteland mooi. Zeker omdat het land, dat doet nog heel loos uitzeggen, het Sint-Wurg. In al die bloemen en vogels doet ik jong weer. Alleen ik wil geen boer worden, want ik zeg mijn heid wel heel erg het ploeteren van net al te volle yield. Ja, hoe win je als jonkje op de basisschool? Ik kon wel aardig leren. Ik ben best wel een verlegen jonkje. Ik ben er 2 kilometer buiten het dorp. Dus boetje mij een hele protte klasgenoot, wie er net altijd bij, dus net in die hele groep. Van de andere kant leert het dan ook wel goed om die zelf te vermijden. Nou ja, eerst is nog wat, maar ik weet net altijd met iedereen in de klas, maar dan zie je te boetjen of de gangsters mij en mij. Maar ik vond het prachtig. Het was voor mij vrijheid. Bjemke klimmen, zwemmen in het maar winters rijden. Toen is het nog winters. Zeker die van 62 weer prachtig. Toen was ik 6. Wij winnen als Lietse band kreeg van die Lietse Eskimo's. En de Alversterdentocht die kwam. En ze hadden dus beloofd dat de koningin in een helikopter komen zoeken. Maar ja, Oudtjerk is aan het eind van de lijn. Dat er binnen maar een stuk of wat meisjes die hadden dat hellen. En die koningin hebben we de hele dag naartoe. Nee, win je toen ik al dwaande met muziek? Nee. Als jonkje? Nee, er is altijd wel muziek geweest die van bijna al, dan jij kiest, dat rekken me dan. En dat kon Schotse doedelzakken wezen, of een veske, of iets wat dat bleun dan niet eens hingen. Maar ik ben nog net actief met muziek bezig. Nee, maar wat win jouw ambities dan, toen? Als jongetje? Nou, dat verloren natuurlijk. Ik wist in elk geval wel, zoals ik al zei, dat ik net boer wilde zoeken. En voor de rest had ik heel lang geen flauw idee wat ik eigenlijk wilde zoeken. En toen ging ik naar de middelbare squad, toen bleek dat ik wel aardig leren kon.
Dus met de bedoeling dat ik trolleren zou. En daar had ik dus zelf een stokje voor stutsen, want ik kan de muziek zien. En toen had ik gitaar het won van de studieboeken, wie mijn eigen keuze. Ik denk ik wil echt muzikant worden. Ik wil net bijvoorbeeld een leraar die in het weekend te spelen mij of zoiets. Ik denk dat ik muziek kiezen, dan mag ik een muzikant worden en dan is die studie tweede, dus is de bibliotheek mijn universiteit worden. Eerst dat groot vertrierd van mijn ouderlui en nog wat meisken, maar later tot ze zeggen dat de muziek toch wel wat was. Toen vonden ze het een goede keuze en ze stuurden ze direct aan. And before I'd return again, I'd roam the world wide. Now goodbye, Bush and Duncan, I'm sick and tired of working. No more I'll make the pretties, no longer I'll be fooled. As sure as my name is Connie, I'll be off to California. And instead of digging parades, I'll be digging lumps of gold. Goodbye to all the girls alone, I'm going far across the foam. Going to seek my fortune in far America, where there's a golden plenty for the pure and for the gentry. And whenever I return again, no longer I will stay. Goodbye, Bush and Durkin, I'm sick and tired of working. No more I'll take the British, no longer I'll be fooled. As sure as my name is Connie, I'll be off to California. And instead of digging parades, I'll be digging lumps of gold. Now I courted girls in Blarney, Clontarf and Killarney. En hoe is dat verder gegaan dan? Je kwam van de middelbare school en Ja. Hoe is dat dan? Nou, ik had de HAVO nog aanmaken en doe nog het een en ander proberen, maar dat interesseerde me net echt nog meer. En toen ben ik in de muziek begonnen. Nou ja, toen had ik uiteindelijk wel 10 jaar door voordat er een beetje behoorlijk wat mij verdienen kist. Dus dat was meer een tijd van leven van een uitkering, wat lietse baantjes erbij, als pompbediende ben ik geweest, tuinman, een schotje lang. En uiteindelijk de merkste plaats van, oh, die muziek dat pakt wel op, die krijgt wat meer publiciteit, bekendheid en meer optredens. En ja, dan groeit dat wel. Ja, je bent eigenlijk wel een beetje beroemd, hè, net. Ja. Maar alleen nog de mensen weten dat net. Ja, wat is beroemd? Ik verbaas me vaak over mensen die ik tegenkom, die me kennen en dat soort dingen. Maar ja, vergeleken met mijn echte muzikale helden stelt mijn beroemdheid helemaal niet voor vanzelf. Maar ik verbaas me wel vaak dat ik denk, oh, ze willen me nog net vergeten, of oh, en toen gaat het bij de muziek. Ja. Of ze vertellen me wel eens, nou, dan wie weer een versje van die op omroep op de radio. En door de muziek ben ik wel de hele verhaal geweest. Nergens omdat ik zelf verschrikkelijk beroemd ben, maar wel omdat via die wereld, ik kon wel in Austin, Texas, 10 optredens doen, in Rusland een proto spelen, nou ja, Duitsland, België, ik was zo. Dus ja, ik ben dankzij de muziek wel overal geweest. Ja, hoe belangrijk een muzikant in Rusland? Nou, ons bassist, wie Duk destijds, die wie in Rusland was toevallig. En die zei, er is daar in Rusland een hele interessante groep mensen, dat zijn alleen muzikanten. En die willen, nou ja, vrijheid uit hun systeem. Rusland wie toen nog in 1987, de Sovjet-Unie. En hij zei, die mensen die willen graag kennis met ons maken, want ja, ons muziekje. En ze zei, dit is mooi, want dit is precies de muziek die wij nog net spelen maken. Die mensen waren regelmatig oppakt en net, het was nog de oergangstijd. Voor hun wie muziek een van de voertuigen om de maatschappij te verhoren. Liek het tot hier in de jaren 60 ook weer. Daar in Rusland gebeurde de jaren 60, 70 en 80 in één keer tegelijk. Ik vond het razend interessant en die Russen vonden dus muziek interessant en zij is toen een gearworking ontstaan die een aantal jaren dwarren had. Wij helden op plaats Russische bands hierheen. Ik kan zelf daar overal spelen, mijn band. We hebben bands hier, wij ook naar Rusland en Polen hellen. Zoals weekend het wij Kiki, Pieter Wilkes, Rebulje naar Polen, daar west. Dus ja, Stravelte, ben we mij naar Wit-Rusland, naar Litouwen west bedoel ik. En dat was zo razend interessant om mensen die het aan de andere kant van het ijzeren gordijn, die het eigenlijk ja, precies aan het leven staan als wij. Dat ja, die heel apart. Сейчас, итак, вот этот молодой, симпатичный человек Эрнст Ландхаут.
Страждуючи, казав. They sing high and they sing low. The lady sat in the chamber late. Her heart had melted away like snow. Was late at night and a lord came in, inquiring for his lady, oh. Serving girls, they told him all, she's gone with the ragga gypsies, oh. Gone with the ragga gypsies, Volgograd, vroeger de Stalingrad, Astrakhan. Nou, er zijn al je steden haast wel eens vergeten en in de eerste van die Russen te spelen. Bijvoorbeeld in de stad die toen nog Gorky hier, nou bij Nizhny Novgorod. Daar was de eerste buitenlandse muzikant uit het westen die daar sinds het Tweede Wereldoorlog kreeg spelen mocht. Want daar waren de atoomonderzeeërs onder oren maken. Dus die stad die gewoon afsluiten. De mensen mochten er eigenlijk net uit zonder speciale taststemming en de mochten er net in. En buitenlanders al helemaal net. Nou, dan gebeurt er wel wat voor mij en voor het publiek als er als eerste steermeester spelen. Nee, ik denk dat schilders en schreeuwers vol eenzamer binnen. Want een muzikant had er sowieso altijd publiek bij. Ja, bij optredens. Ja, als je in een studio bezig bent, dan best alleen en dan best met die materiaal bezig en het opnemen, maar het optreden. Maar vaak had er nog horenmeesken bij. Spelers met horenmeesken. De komst oeral te lang in de meest aparte situaties. Die ene keer had een optreden hier in de buurt nou voor al je hege management voor de Lord en Toesje, weet ik wat voor bedrijven de een keer steeds bij je thuis te spelen voor de plaatselijke rugbyclub. Allebei de leuk en gezellig. Dus er komt al je soorten meeskentje, nou ja, Rusland en die reizen hakken het al aan. En dan ben je net als toerist, nee, de best mij die meesken, de werken ze best bij zo'n geerwerkje, de komt bij ze thuis. Als feestjes mee ze, dan proberen ze dingen van me te krijgen. Dus nee, eenzaam met muziek. Ik stil er vaak bij stil, ik denk dat ik nog schreeuwer weer, dat is vol eenzamer. Ja, maar nou lig je jou bij een man met een bepaalde levensvisie. Ja. En het optreden, ja, dat is toch altijd een beetje exposure, een beetje aan de oppervlakte, toch? Nou, het is wel tegelijk dat het in de diepte kan is met de meesten geen kist. Want ja, de rekken ze ergens. Als het nou is, op wat voor manier dan ook maar, de rekken ze en dat gaat heen en weer. Dus eigenlijk een goed optreden, je houdt mijn energie en de jouwste energie en dat gaat dan van twee kanten. En ja, dan gebeurt er vaak eens wel eens iets dat ik denk van ja, moeilijk te beschrijven hoe het nou precies is, wat de ervaring is van een optreden. Maar, ja. Maar het leven als muzikant, dat associeert men met rock and roll, drugs, alcohol. Ja, nou, ik had een fles aardig fine kind. Nee, wel? Sint-Wurg net meer. Bloed nou bij koffie, no? Is het verrekt? Nou, thee meer. Oh. Ja, koffie, ik maak een bakje koffie. Maar ja, natuurlijk, dat je het erbij. Ja, maar ja, dat wist hem toch een beetje op dat het net genoeg is dan. De muziek alleen. Ja, hoe het gebruik van middelen, best af volle theorieën. Oren meesken drinken een pot koffie, anders komen ze net op gang. Of die moet in het weekend een krat bier hebben. Dus wat dat betreft, ja, kennelijk had de meesten over het algemeen wel iets nodig om dingen te compenseren die ze zelf net herkennen. Meesten zeggen ze wel eens, een feestje kan ook leuk wezen zonder drank. Ja, maar de meeste meesten vinden van net. Ja, maar wat vind je als persoon dan wichtig in het leven? Wat ik wichtig vind, dat zijn hele grote dingen. Dus hartstikke ze vragen, wat is de zin van het leven? Ja, die is er wel. Ik vind harmonie, dat is de dingen dwang is, de constructiviteit. Maar ik gewoon dingen onderzoek. Ik interesseer me voor geweldige grote dingen. Of dat nou kosmologie is of de natuur of dat soort dingen. Vaak van te volle, dus dan begint het me wat in de kop te draaien. En dan maak ik even al die informatie stopje. Maar dat is wel het belangrijkste. Maar wat het wichtigste is, ja, dat weet ik niet. Of dat nou houthakje optreden of op reis in Schotland wezen, is dat is eigenlijk alles bij elkaar. Ja, maar waar gaat en de Staatsen heen dan, naar dit leven? Geen flauw idee. Nee. Nergens of wel ergens heen? Ik zeg geen flauw idee. Oh. Dat is correct dat mensen mij vragen, God besteedt ook net. Dan zeg ik, dat weet ik net. Nee. En dan zeggen ze vaak,
Oh, dus zo vindt dat God net besteedt, dat zeg ik net. Ik zeg dat ik net weet dat het besteedt. Ja, wat besteedt dit extra deel voor jou? Nou, daar ben ik opgegroeid. Dus dan denk ik aan de MAVO van Burgum. Rieptjeks de polder, dat we vaak langs fietsten. De Lietse Wiel, doet het nog zwembad weer. Zwemmen in het extra maar. Dat is wel het extra deel. Voor het grootste deel. En mooie omgeving. Ja. Ik vind het mooi. De ranen van de woorden. No? Vind je een beetje braaf vroeger? Eigenlijk wel. ja, ik deed wel eens dingen die het net mochten, maar ik ben net een ruziezieker of dingen moedwillig vernielen. En ook wat verkeer die in hier, daar viel ik me er aardig schuldig voor. Ja. Ja. Achteraf jongen wel eens wat te volgen, maar ja, goed. Nou, ik weet. Maar het is krijg zo snel als best wel braaf. Ja, in principe wel. Behalve als er ergens iets is, weet ik absoluut mij net aan horen wil. En de horen misschien geen kweer berokken om me er net aan te houden. Dan doe ik het net. Dus ik hou me wel naar de coronaregels, want ik bereken je oren kweer ook binnen net aan houden. Je bent wel heel toegankelijk, man. Ben ik worden. Vroeger net. Een week te verlegen voor. Oh. Ja, dan begon ik net te praten. Of ik liet het aan oren hoor. En dat had ik. Onder oren is de muziek daar een geweldige leerschool voor. Maar ja, de praat naar de tijd met het publiek, praat in het publiek. Daar komt al je mensen in. Dus dat heb ik wel geleerd. En dan begin je het plaats leuk te vinden om met mensen te communiceren. Niet plaats van dat ding wat ik nou zeg. Nou, gaan we nou even naar de oefenruimte in de studio. Ik zal ook wat cd's opnemen. Die is hierachter. Verbouwd boetjes, verbouwde squatten. Hij wil je zelf die in grotendeels, maar wat hulp erbij. Hoe daar rollen? 20, 25 hier. 30 denk ik wel. Mooi, kom erbij. Dit is dus uw opnameruimte. Hele protte Frieske en ik horen bands. Zeker in het begin vaak bands uit Amsterdam gehoord. Die je dan ook vaak een heel weekend ziet. Want wat hier is dat hier in Amsterdam net qua ruimte en plak. Maar bands als Travelto, Hoenekop, Reboelje en dan vergeet ik nog 90% van alle horen. En ik ga jezelf mijn opnames maken, repeteren. Een stuk of 10 bands door de weken waar een lietsere oefenruimte hiernaast. Het mengpaneeltje vanzelf wordt bij een oefenruimte jet. En de versterkers, die theoraal eerst in, een deel zelf van de bandleden wezen. En een deel jet bij de studio. Nou, Loet had net een lijst van, want ten eerste hebben we verder geen wolje behalve de mensen die hier wijnen. En alles is dubbel isoleerd, zodat je hier een spielik is. De band kan repeteren aan de andere kant en in de ruimte hier tussen terug. Kunnen nog gewoon geluidsopnames maken worden. Nou, dat is dus de studio en de verhaal. Maar helaas, het laatste hier net altijd gebruiken van mij gekend, want ja, ik deze studio moest. Daar hopen ze wel mogelijk weer opnames mee te kennen. Zoals de volgende. Hij jongt al lang niet meer, want het leven doch te zeer. Als hij leert is het kwijt. Verzopen is hij lekker brek, zetten de flessen onder bek. En verdwijnt in als hij spit. Even zochten nog omheen, hij de vogels in de lucht. Eer die hem dat zanduigt, maar dat is al een heel schoft verleden. Zo nou en dan skooit er wat zitten nog, van de mensen mij een het. Maar volle is het net.
akkoord, het lukt hem terug de leer. En hij inget was idee. Even zocht er nog omheen, naar de vogels in de lucht. Hier die hem dat zondeugd, maar dat is al een heel schoft verleen. Ja, dat is al een heel schoft verleen.